Tiesde joen zo'n oeren. De bewoners van het Bonifatiushof komen alle keer haar een huis uit om een te moertjen in de binnentuin. Het is een bijzondere mix van mensen, met leeftijden tussen de 24 en de 86 jaar. En dat wie precies de bedoeling doet het Bonifatiushof bouwd waard. Een plak dat jong en oud together wenje. Nou, zie nou maar hoe mooi het hier, heel gemoedelijk. Gemoedelijk en makkelijk en toen kun je die verhaal kwijt. En we doen alles met elkaar en we komen binnen wat te praten en te organiseren. Naast alle gezelligheid moet er echt nog werken worden. Het Bonifatiushof had namelijk een muskippelijke tuin, die de bewoners met haar allen onderhouden moeten. Daarom organiseerde zij 1 keer in de zoveel tijd een joen als deze. Gaan we al hier met z'n zennen? Ja, zeker. Ja, zo is het. Je kunt wel even bij de blomkes laten, dat ze net droog zijn. Als persoonlijk moest we het werk zetten. Ben je altijd de baas hier? Nee, ik hou alleen nog maar leven dat ik onder de baas zit. Dat is nou een keer jouw Ja. Vrouw van de ploeg, mij nou even de baas spelen. Maar van hiërarchie is gelukkig geen sprake. De 24-jarige Eva scheelt 62 jaar, mijn vrouw van de ploeg. Maar van het leeftijdsverschil merkt zij niet. Ja, gewoon gezellig. Iedereen is wel samen, iedereen past op elkaar wel wat. Iedereen denkt met elkaar mee, dus dat is leuk. Deze hoezen mij er dan zuur krijgt steen. Voor vrouw Wielinga leidt er een soort skiernis. Met 3 jaar kwam ik hier te wonen. Toen ik 8, 9 was, toen werd het huis afgebroken en toen was een nieuw huis. En met 8 jaar, 9 jaar kwam ik hier voor de tweede keer. En bijna 81 ben ik hier voor de laatste keer. Prachtig, ja. Heel mooi met z'n allen. Heel gezellige buurt. Prachtig, ja. Bij zoveel mensen is er echt wel eens wruwing. Maar vrouw van de ploeg gaat er genoeg wie je ziet voor. Die zijn al je mensen, die al je foutjes. En dat mag gewoon terug zien. Ik heb heel wat geleerd in mijn leven, dat zou ik gewoon terug. Maar ik ben hier nog net zijn en ik hoor hier net weer bij. Ik voel me hier heel happy hier.